Broski, welkom of welkom terug bij de FIFA 23 Feyenoord Career Mode. Vergeet niet om een duimpje omhoog achter te laten. Abonneer als je nieuw bent en belletje aan. In deze aflevering zien wij de terugkeer van twee oud-Feyenoorders. Beide spelers erkennen dat ze een grote fout hebben gemaakt. Feyenoord heeft een unieke kans om de Europa League te winnen. Szymański en Kuksu willen daar graag onderdeel van zijn. Maar dat is nog niet alles, want de fans waren niet blij met de aankoop Steven Berghuis. Steven Berghuis vertrok een paar jaar geleden van Feyenoord naar Ajax. En dat ligt natuurlijk gevoelig bij de Feyenoord-fans. Na goed overleg met Berghuis en het bestuur leek het voor beide partijen het beste om de samenwerking te stoppen. Steven Berghuis is vertrokken naar Arsenal in een ruildeal met Szymański. En Kuksu is officieel de duurste aankoop ooit voor Feyenoord. Welkom bij de volgende aflevering. Kuksu en Szymański zijn terug bij Feyenoord. Dit is een nieuwe basiselftal. Boelka, Ake, Rukic, De Vrij, Karsdorp, Wijnaldum, Boetjes, Kuksu, Zaballos, Szymański, Jiménez. Szymański gaat spelen als rechtsbuiten. Jullie zeiden vrij vaak tegen mij, spelen hem als vleugelaanvaller. Volgens mij zeiden jullie wel linksbuiten, maar volgens mij kan hij ook gewoon spelen als rechtsbuiten. Alleen we hebben een klein probleempje. Wijnaldum is een min 1. Dat betekent zijn statistieken gaan naar beneden. Ik wil even kijken, wat is er aan de hand met Wijnaldum? Jorginho Wijnaldum min 1. Statistieken. Ja, weet je wat het is? Je kan het niet meer zien. Dat is zo nep gedaan van het spel, maar goed. Hij gaat achteruit. Ja, hij is 33, weet je. Dus we hadden het wel verwacht. Is hij de enige? Of, wacht hoor. Liro Fer, min 2. Bruma, stabiel. Voor de rest is iedereen stabiel. Dus eigenlijk alleen Wijnaldum en Fer. Dat is eigenlijk wel een probleempje, want Wijnaldum is wel onze basisspeler. Ik ga wat doen. Luister. Ik ga wat doen. Wijnaldum gaat achteruit. Min 1. Ik ga nog één speler terughalen. En deze speler presteerde zo slecht vorig seizoen. Maar ik denk misschien nu met de ervaring. Die korte periode dat hij in het buitenland heeft gespeeld. Misschien nu met die ervaring gaat hij beter presteren bij Feyenoord. Ik ga het gewoon doen. De laatste aankoop van deze transferperiode. We hebben trouwens ook niet eens geld voor meer. Dus ja, we hebben het natuurlijk over Timber. Quinten Timber, terugkeer naar Feyenoord. We zeggen 40 mil voor Quinten Timber. Zij zeggen 47. Ik zei 40, hè, wacht even. 45. En dan hebben wij een deal. Ga je akkoord? Ik denk het wel. 45 miljoen. We hebben een deal. Quinten Timber terug bij Feyenoord. Het contract. Cruciale rol. Ja, dingen zijn veranderd nu, hè. Quinten Timber heeft natuurlijk een half jaar gespeeld bij Wolves. Heel veel ervaring opgedaan. 5 jaar. Volgende. Geen afkoopclausule. Dan gaan we naar het salaris. Wat vind je van 50k? Je gaat wel ietsjes minder verdienen. Maar je hebt wel kans om de Europa League te winnen. Tekenbonus. Geen probleem. Quinten Timber is officieel terug bij Feyenoord. Dit betekent Wijnaldum op de bank. Boetjes, sorry my guy. Maar dit moet gebeuren. Even kijken. Zaballos, nee. Kuksu heeft 8. Nee. Kuksu, jij krijgt nummer 10. Nummer 10 voor Kuksu. Nummer, even kijken. 11 voor Szymański. En op de bank hebben wij Gudetti, Azarkan, Amin, Wijnaldum, Klaasie, Hartman, Kasanweerdjo. Oké, dit is de stand in de Eredivisie. We staan op plek 2. Even kijken, volgens mij... Nee, PSV heeft 3 punten meer. Dit wordt een heel lastige strijd met PSV. En Ajax. AZ, nee. FC Utrecht, nee. Maar oké, het gaat dus tussen Ajax, Feyenoord en PSV. De eerste wedstrijd is tegen Go Ahead Eagles. Go Ahead Eagles staat op plek 13. Go Ahead Eagles. Hebben jullie iemand in dit lijstje? Dacht ik al. Misschien hier iemand. Nee, wacht even. Het schema. Wacht even. Waarom zie ik Gakpo? Oh ja, je speelt nog bij PSV. Nog steeds. Het schema voor deze aflevering. We hebben 4 wedstrijden. We spelen sowieso de bekerwedstrijd. Dat betekent RKC, FCM, Go Ahead Eagles. Het kan zijn dat ik de wedstrijd tegen Go Ahead Eagles moet gaan simuleren. Wacht even. Want als ik het goed heb... Nee. RKC, FCM, volgens mij... Wacht even. Nee, de wedstrijd tegen RKC gaan we simuleren. We spelen de wedstrijd tegen Go Ahead Eagles, FCM en Groningen. En hier zien we Szymański terug bij Feyenoord. De wedstrijd tegen Go Ahead Eagles gaat bijna beginnen.
En Kuksu is weer de aanvoerder. Szymański is terug bij Feyenoord. Hier hebben we natuurlijk Jiménez, de spits. Wijnaldum, dat is wel jammer, man. Dat is wel jammer, maar goed, weet je. We hebben natuurlijk ook Quinten Timber. Quinten Timber, jij speelt ook, toch? Jawel, heb ik wel. Quinten Timber, jouw rugnummer ben ik vergeten, bro. Kom goed. Kom goed. Zolang je maar speelt. Zolang je maar speelt. Hier hebben wij, ja, man, Szymański. Nummer 16 even, Timber. Boeetje speelt nog in de basis. Ja, weet je wat het is? Berghuis. Dat, ja, weet je. Ik had het wel kunnen verwachten. Dit zijn de 11. Boeka, Karsdorp de Vrij, Rekiek, Ake, Timber, Szymański, Kuksu, Boeetje, Ceballos, Jiménez. De terugkeer van Timber, Kuksu en Szymański is een feit. Alleen we gaan het opnemen tegen Go Ahead Eagles. Go Ahead Eagles speelt in een 4-4-2-formatie. Dat kan een probleem worden. Zelfs met deze formatie. We liggen dus uit de Champions League. Maar we doen dus nog wel mee in de Europa League. In de volgende aflevering hebben wij de voorronde. Dit zijn de 11 van Go Ahead Eagles. Ja, oké. De terugkeer. Eigenlijk moet ik misschien de instructie van Timber veranderen. Misschien. Maar. Wacht hoor. Ik heb een ideetje. Ik heb een ideetje. Jiménez. Timber. Timber! Oh! Dat is de ervaring die hij heeft opgedaan in het buitenland. Jammer man, hij speelde bij Wolves. Szymański speelde bij Arsenal en Kuksu speelde bij Napoli. Nathan Ake. Die wint het duel, verliest wel de bal. Romans. En daar is Sikan. En dat is niet goed verdedigd. We staan achter met 1-0. Zo, Karsdorp. Karst. 1-0 achter tegen Go Ahead Eagles. 4-4-2. Ik had het al gezegd. Dat blijft een lastige. Even kijken, Karsdorp kreeg geen snelheid er meer in. De Vrij. Ja, het was ook niet eens zijn taak. Het was de taak van Karsdorp. Deze zag ik niet aankomen. Om, ja, ik bedoel van kijk, kijk. Wauw. 4-4-2. Szymański. Zo, Szymański is weg. Jiménez moet gaan. Reactie. Jiménez geblokt en Nauber. Mooie actie van Szymański. Zouden we kunnen winnen? Timber. Timber wint. Szymański. Jiménez. Boeetjes. Het is Boeetjes. Gelijkmaker. Wauw, wat een paas. Mooie beelden. Mooie beelden, Boeetjes. Met de gelijkmaker, jongens. Terug in de wedstrijd. Kijk die paas van Jiménez. Nogmaals, hier. Dit is wel echt een gruwelijke paas, hoor. En dat doet hij weer heel goed. Boeetjes scoort weer eens keertje. De gelijkmaker van Feyenoord. Vlak na het doelpunt van Go Ahead Eagles. Zo willen wij het zien. Nathan Ake. Goed verdedigd. Alleen ze hebben nog de bal. Daar is Nathan Ake. Zo, lever jij even de bal. Nee. Buitenspeel. Geen buitenspeel. Staan we weer achter. Nee. Hoezo was dat geen buitenspeel dan? Nee, dit is slecht, man. Dit is echt slecht. 4-4-2. Ik had het gezegd. Ik weet niet wat het is met 4-4-2. Go Ahead Eagles staat gewoon weer voor. We stonden net gelijk. We hebben net pas die gelijk. Bro, hou op, man. Hier. Waar is Rekiek? Luister dan. We moeten gaan. Misschien moeten we de formatie eventjes gaan aanpassen of zo. Ceballos is niet op zijn plek. Niet een oké. En dan net niet. Als jij druk zet. Nathan? Nathan? Ja? Ja? Wat een sleep. Szymański! En dan gaat die bal, tuurlijk, voor de lange. Er is nog genoeg tijd. Dat gelukkig wel, maar dat had een doelpunt moeten zijn. Deze moet je winnen. Szymański wint hem. En hier is Kuksu. Kuksu is hij. Ik wou gewoon net rustig zeggen. In zijn eerste wedstrijd terug. Hij scoort meteen. Maar hij. Dit meen je niet. 15 minuten nog op de klok. Eerste helft. Nee, we hebben de bal. Er is nog tijd. Oké, naar voren. Kom op. Jiménez moet gaan. Boeetjes.
Boezes. Geblokt! Zo! Fluit maar af! Dat was de kans. Even kijken. Go Ahead Eagles 2 keer op doel geschoten. 2 doelpunten. We hebben nog 45 minuten te gaan. We staan achter met 2-1 tegen Go Ahead Eagles. Hey! Hey! Rood! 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 Ik wil rood zien en anders gaan we staken. Ah, anders gaat je staken. Je geeft geel. Hij geeft modder. Bruh. En dan kan ik nog niet eens van die afstand. Ik mikte op de... Oké. Okay. Wat? Wat we gaan doen, we gaan counteren met de 4-4-2 formatie. Deze formatie gaat ons... Man, ik zeg het jullie altijd, die 4-4-2 is lastig. Dit is wat we gaan doen, Jimenez, Wallace, wacht even. Boezes, Simanski. Boezes in de spits. Gudetti in de spits. Dit is wat we gaan doen. We hebben geen optie. We moeten reageren. We staan achter met 3-1. Nee! We zijn wel regerend landskampioen. Weet je? Maar dit is bizar. Gudetti! Zo, wat een redding van de Lange! Ja, ze ballos! Te veel pech, jongens. Hé, hey, je gaat gewoon langs. Hè? Zo, wat een actie. Luister. We kunnen gewoon geen kansen creëren. We hebben het over Go Ahead Eagles. Hij had die gewoon moeten afmaken. 1 op 1 met de keeper. 1 op 1 met de keeper. Ben je serieus? Gudetti. Kan je er nog steeds? John Gudetti, wat is dat? Je mist... Nee, man. We hebben wel de kansen gehad. Zag je dat schot van Gudetti? Dat was gewoon niet nodig. Hij heeft weinig speeltijd, weet je. Dat is... weet je. Wat? Onze bal. Gelukkig. Kom op, man. Kom op. Waarom is... Gudetti, je speelt slecht, bro. Ik heb geen andere spits. Ik ga gewoon spelen met Azarkan. Je gaat hem maar gewoon lekker af, Gudetti. Hey! Jongen. Wauw! Hey, scheids, let af! Schandalig. Dit is de slechtste, ja. Het slechtste resultaat van Arne Slot in de 2 seizoenen. De final. Dit is heel slecht. We hebben iedereen in de steek gelaten. Dat was ook nog een thuiswedstrijd, ook gewoon, hè. Het was gewoon een thuiswedstrijd, jongens. Ai. Met de terugkeer van Kuksu en Simanski en Timber. En dat lukt niet eens. Wacht even hoor. Timber, jij krijgt nummer 6. Waar ben je? Rugnummer wijzigen. 6. We hebben gewoon verloren van Go Ahead Eagles. Go Ahead Eagles? Volgende wedstrijd is tegen FC Emmen. FC Emmen staat op plek 15. Wij staan op plek 2. Het verschil met PSV is 4 punten. Dat betekent PSV heeft gelijk gespeeld. Het verschil was 3. We hebben echt gewoon geluk gewoon. Maar goed, luister dan. Focus. FC Emmen. Even kijken. Ja, maar ja, weet je, op dit moment nee. We moeten deze wedstrijd gewoon winnen. We hebben net punten laten liggen. En PSV is 1 punt. Wacht even, Ajax. Evenveel punten. Daar heeft ook Ajax punten laten liggen. Ajax was 1 punt achter ons en het is nu gewoon... Ze hebben gewoon punten laten... Dus PSV, Feyenoord en Ajax hebben punten laten liggen. Hou op. 2 wijzigingen voor de ploeg van Arne Slot tegen FC Emmen. De linksback en rechtsback positie hebben wij gewijzigd. Hartman en Casanvejo spelen. Want we moeten gewoon iets anders proberen. 4-4-2, ik zei het al van tevoren. Hè? En ik zeg het eigenlijk altijd al vanaf FIFA 18. Sinds ik ben gestart met dit kanaal. 4-4-2 formatie is gewoon een hele lastige. En jullie zagen het. Dat was gewoon Go Ahead Eagles. We hebben gewoon pakslag gekregen van... Hey, kom op man. En dan hebben we net gewoon...
Timber gekocht, we hebben Kuksu gekocht en we hebben Szymański gekocht. Dat is bizar. Maar goed, focus. Hier hebben we Timber, daarnaast hebben we Hartman en daar hebben we Szymański. Deze wedstrijd, deze tegen FC Emmen, als we deze verliezen, dan gaan we iets drastisch veranderen. Sowieso, FC Emmen. En we zijn wel op bezoek, hè. Richardo Sivkovic. Ja, oud wonderkid. Weet je? Nooit kunnen waarmaken, maar ja, hij speelt nog steeds. Dus dat is ook wel iets positiefs, toch? Wel gelukkig geen 4-4-2. Dat is wel belangrijk, man. We hebben gewoon verloren met 4-1 van Go Ahead Eagles. Dat heb ik nog niet eerder meegemaakt deze twee seizoenen met Feyenoord, man. Dit zijn de 11 en daar kan je het zien. Casemiro en Hartman zijn de enigste wijzigingen. Ja, man. We gaan gewoon nu vlammen. We moeten. We hebben geen keus. Kom op. Bro. Het gaat niet lekker met Feyenoord, hoor. Steven de Vrij. Daar komen we goed weer. Oh, nee, man. Kan hij die paas geven? Het is Kuksu. Kuksu had trouwens een hele grote gemis de vorige. Of niet? Hij had een grote gemis, ja. Dat is, we hebben wel een paar grote kansen gemist trouwens. Kuksu scoort gelukkig nu wel. Maar we hebben wel een paar grote kansen gemist tegen Go Ahead Eagles. Ik was het bijna vergeten. Kuksu. En nog iemand was 1-op-1 met de keeper. Volgens mij was het Ceballos, volgens mij. Ik weet het niet zeker, maar we hadden minstens 2 doelpunten extra kunnen maken tegen Go Ahead Eagles. Maar ja, het was 4-1, hè. Weet je, dus ja, 4-3 hadden we nog steeds verloren. Kuksu, je scoort weer voor Feyenoord. Mooi om te zien. We leiden tegen FC Emmen. En eigenlijk zoals het hoort. We zijn regerend landskampioen, man. Kom op. Waarom? Hij neemt die bal niet, bro. Oh. Oké. Weesjes! Wat een redding van Oeslagel. Szymański. Net niet. Kan je hem voorgeven? Kuksu. Wow. Hij kon niet die draai maken op tijd of goed. Man, ja. We staan voor meteen. Casemiro, lekker gedaan. De laatste tijd, Karsdorp, net niet. Dus ja, Casemiro krijgt gewoon de kans. Casemiro, goed gedaan. Maar ze hebben nog steeds de bal. Dit is niet goed. Casemiro. Wou net zeggen. Ja, die laatste paas, jongens. We staan vol met 1-0 is niet voldoende. Waarom zijn we aan het struggelen tegen Go Ahead Eagles, FC Emmen? Hoezo? Wat is er aan de hand met Feyenoord? In de volgende aflevering hebben wij de eerste Europese wedstrijd in de Europa League. Weet ik veel tegen wie. Maar ja, als we zo blijven spelen, het gaat... Nee man, dat gaat gewoon niet goed komen. We moeten beter gaan presteren. Ik heb ze niet zomaar gehaald, die nieuwe spelers. Ik heb ze niet zomaar teruggehaald. Mendes. Dat is lekker gedaan. Hé, dat was echt krap hoor. Zo, hoezo zijn ze zo snel voorin? Nou, nu hebben wij een probleem. Hey, hij staat open. Wat een redding. Gadverdamme. Wat een... Maar hoezo staat hij open dan? Kuksu. Geblokt! We hebben echt pech! Moeten wij wisselen? Ik weet het niet. We gaan weer proberen. Corners zijn zo slecht. Misschien... De kick! Ah, Oeslagen met de redding. 1-0 tegen FC Emmen. Zolang we winnen vind ik het niet erg. Timber. Paas. Jiménez. Timber scoort! Doelpuntje! Oké, Quinten Timber. Dit doe je al in je tweede wedstrijd terug bij Feyenoord. Ik wist dat je het kon, bro. Ik wist het! Kuksu heeft gescoord. Timber heeft gescoord. Dat zijn twee spelers die ik heb teruggehaald, hè. Timber krijgt hem terug van Jiménez. Ik moet je wel heel eerlijk zeggen, die paas van Jiménez, briljant. We staan voor met 2-0. Dat betekent, we zouden nu kunnen wisselen. Maar wie zou... Azarkan, Szymański, Wouter Klein. Eigenlijk wat ik wil zien. Wacht even. Szymański, jij gaat op die positie. Wissel ik jullie twee om. Jij ietsjes naar voren. Nee. Ja, oké. Okay. Is ook goed. Boetjes gaat eraf voor Azarkan. Ja, toch? Juist. Casemiro, Karsdorp. Nee, we laten dat gewoon zo. Timber. 1 doelpunt, 2 wedstrijden. Ja, is gewoon netjes. Hartman, lekker verdedigd, man.
als hij een vrije trap geeft, dan ga ik... Hazard kan erin voor. Hoe is het? Als hij... Hey, ik ga je eerder... Oké, schijt. Is goed, schijt. Weg. Nee, bro. Jiménez op wie... Hazard kan! Jouw acceleratie is veel beter. Maar je... Oh, ja. Je hebt het geprobeerd. Was goed. Daar is de bal. Overtreding. Ik krijg geen voordeelteken. Ik vind het zo... Bro. Ja, we zijn daar. Ja. En het is... Kuksu! 3-0. Hoe hebben wij het zo zwaar tegen FC Emmen? Hoe dan? Nou ja, we gaan wel winnen. Nu 100% zeker. Kuksu scoort weer 2 wedstrijden. 2 doelpunten. Ik wou 2 wedstrijden, 2 doelpunten. Hij scoort gewoon weer 2 wedstrijden, 2 doelpunten voor de aanvoerder van Feyenoord, jongens. Hier is wie? Mendes. Tegenover Hartman. Hartman is geklopt. Maar Casemiro niet. Casemiro niet. Dit is de paas. Ja. En Szymański gaat ook scoren. Hoezo ben je zo... Wacht even. Naar links. Ik zei naar links, bro. Nee. Je raakt de bal. Hey. Nee. Onze bal toch? Oké, we hebben nog één kans. Nog één kans. Szymański! 3-0 overwinning. 3-0 overwinning. De volgende wedstrijd is een bekerwedstrijd. Bekerwedstrijden zijn altijd lastig. Gelukkig hebben we deze wedstrijd gewonnen. De eerste helft was wel weer rampzalig. We spelen nu wel beter met Casemiro en Hartman. Als linksback en rechtsback. Dus sowieso voor de volgende wedstrijd ook. Maar we spelen eigenlijk nog steeds niet goed. Ik weet, we hebben gewonnen, maar de eerste helft was slecht. Maar gaan we echt klagen als we hebben gewonnen? Nee. PSV heeft ondertussen ook gewonnen. Dat betekent dat het gat is nog steeds hetzelfde. Dus wanneer PSV en Ajax punten laten liggen, laten wij ook gewoon punten liggen. Bizar. Wat is er met Chong? Oh, je gaat klagen. Chong. Zit je te... Chong gaat klagen. Wat zeg je dan, Chong? Want, Chong. Wat zeg je allemaal? Die tekst is te lang, maar... Je bent niet een van de sterren. Dus waarom klaag je dan? Bedankt voor het vertrouwen. Maar je zat je net niet te klagen. Ik heb niet goed gelezen, maar... Ja man, ik ben trots op je man. Hey. Renato Alves. 1.6. Onze eerste Braziliaanse jeugdspeler. Renato Alves. De wedstrijd tegen RKC gaan we simuleren. En ik kies weer voor... Maar misschien... Ja, misschien geven ze wel rust. Hartman en... Casemiro. Want 3 dagen erna hebben we de wedstrijd tegen FC Groningen. Maar Hartman en Casemiro gaan sowieso die wedstrijd spelen. Dus... we gaan beginnen. Twee Waalwijk. We spelen thuis. Waarom ben ik zenuwachtig voor? Want we... Man, dit hoort gewoon niet zo te zijn, man. Wij zijn trouwens weer... We raken gewoon meteen de bal kwijt. Hey! We hebben de corner. Szymański. En we hebben de bal. We zijn druk aan het zetten. Alleen nog geen enkele kans. Nu! Het doel! Wat? Szymański. Oké. Jiménez was dichtbij. Oh! Wie is dat? Kuksu. Blijven druk zetten. Hey, kom op man, dat doelpunt moet vallen nu. Jiménez. Daar is het doelpunt! Het is Jiménez. 1-0 voor. Tegen RKC Waalwijk. Hier is RKC Waalwijk. RKC. Oh mijn. Vrije trap. Oh, gelukkig. Ze hebben wel de bal. Nee, wij hebben de bal. Counter. Ik vertrouw de zaak niet. 1-0 tegen RKC Waalwijk. We spelen gewoon niet goed. Dit is hem. Ja, ik weet het zeker. Dat schot van Szymański niet goed genoeg. We gaan meteen beginnen aan de tweede helft. Jiménez moet de bal terugkrijgen. Hou hem bij je. Ja hoor, nummer 10. Het is weer Kuksu. 3 wedstrijden gespeeld. 3 doelpunten voor Kuksu. Hij is helemaal terug. 2-0 voor tegen RKC Waalwijk. Zo willen wij het zien. Dat betekent... We gaan wisselen. Hazarkan en Amin mogen spelen. Even kijken. Klaasie geef ik me nu. Dat Timber gaat eraf. Gudetti.
Ja, dit zijn de wissels, jongens. Dat zijn de wissels. Hé, wacht. Wijnaldum, jij krijgt ook minuten. Nummer 9 was daar vrij. Ja, daar is... Ik zeg het en het gebeurt. Bieret. Waar kom je vandaan? Bieret. Is dat Duitsland? Ik weet het niet. Maar hou maar op. Nee, we gaan het... Nee. Nee. Ultra verdedigend. Luister, er nog 10 minuten. We hebben meteen de bal teruggegeven aan RKC Waalwijk. Waarom? Daarom. Ik wist het! Nee. Bruh. Misschien iemand de winnende nu, als ik... Hij verliest. Wat? Hebben we de bal? We hebben een vrij trap. Ei. Wacht even. Weet je wel? Wacht. Alles wordt geplukt! Alles werd gewoon geplukt. Ah nee. We laten gewoon weer punten liggen. Alles werd geblokt. Wat is de stand, jongens? We gaan het opnemen tegen Groningen. Kwartfinale. We laten wel waardevolle punten liggen. We staan nog... Wat? Nog steeds op 2? Het verschil met PSV? Ajax heeft verloren. Ajax heeft verloren, maar PSV wil gewoon als 6 punten verschil met PSV. We hebben al te veel punten laten liggen in deze aflevering. Ik wou voor rekenen, wacht even. 1, 2... Oh my god! Ik weet het. We hebben gewoon 5 punten laten liggen. De laatste wedstrijd is de kwartfinale tegen Groningen. Maar Groningen, even kijken waar ze staan in de competitie. Op plek 10, in de top 10. De laatste wedstrijd is gewoon tegen... Maar ik, en weet je wat het is? We hebben een goed elftal. En ik ben... En ja, ik ben gewoon nerveus, man. We hebben gewoon de punten laten liggen tegen... Alweer. 5 punten hebben wij al laten liggen in deze aflevering in de Eredivisie. Dit is de kwartfinale van de Oranjebeker / KNVB-beker. We gaan het opnemen tegen FC Groningen en we zijn op bezoek. We spelen slecht. We hebben weer Hartman en Casemiro linksback, rechtsback. Daar hebben we Kuksu teruggehaald. Szymanski teruggehaald, Quinten Timber teruggehaald, maar we blijven slecht presteren. Oh, Ajax aan onze kant. Dat betekent als wij doorgaan, als we doorgaan, gaan we het waarschijnlijk opnemen tegen Ajax. Volgens mij hadden we de beker niet eens gewonnen vorig seizoen. Nee, we waren alleen landskampioen geworden. Ik wil zo graag de beker winnen voor Ajax, bro. We hadden verloren in de finale van Ajax vorig seizoen. Luister dan, dit zijn de 11 FC Groningen. Kroeger. En Rondo is ook goed. Mata. Eran Dust. Dankerlui. Soeslof. De Wierik. Kroeger is een probleem. Maar ja, gelukkig geen 4-4-2. Dit zijn de 11 van Feyenoord. Buka. Casemiro. De Vrij. Rekik. Hartman. Timber. Szymanski. Kuksu. Boesjes. Ceballos. Jiménez. Boesjes hebben we totaal niet gezien. Zo, hoe? In één keer schieten! Je meent het niet! Lekker. In één keer! En het is Warren. Wie is Warren? Nee. Hoe heeft ze twee kansen? Hey! Juist. Goed verdedigd. Volgende! En het is... Szymanski! Lol! Hey, die keep! We gaan gewoon door. Kuksu. En de bal valt. Wacht even. Rekik. Nee. Kom op. Kuksu! Dit is... Hé, hey, luister. Als dit gebeurt, hè, in de beginfase en je krijgt heel veel kansen, zoals deze kansen, en die keeper doet dit, wordt het een lastige wedstrijd. Bro, ik heb dit te vaak gezien! Ik wacht op de laatste, de cruciale paas. Daar tussen, ja. Boesjes. Jiménez! En hij... Zei ik niet? Die keeper gaat het blijven doen. We moeten met de bal in het doel gaan lopen. Dat is wat hij wil. Geen goede paas, maar hij is heel snel, hè. Hij is echt heel snel.
kom op. We zetten zoveel druk. Hey, dat is hem! Ja! Doelpuntje! Rukkie! Ga uit het doel! Waarom is die blis daar nog steeds, bro? Je kan niet eens een feestje vieren! Kijk hier. Dat is gewoon Kijk hier, wat hij doet. Kijk. Ja, nee, hij sprong eerst. Nee, dat is wel vredig. Dat doet hij wel gruwelijk dan, hoor. Goed hè. Kruger aan de bal. We hebben net gescoord. Laat het niet gebeuren! Slijding! Hey! Aan de bal blijven. Aan de bal blijven. Klaar. Eerste helft is klaar. Okay. Moeilijke wedstrijd, hoor. Zeker. En de eerste helft is voorbij. Moeilijke eerste helft, man. Wat is er aan de hand met Feyenoord? We zijn zo wisselvallig bezig. Ja, oké. Okay. Groningen is wel in de top 10, weet je. In de Eredivisie. En we moeten wel respect tonen, maar het gaat wel moeizaam. We hebben wel kansen en daar gaat het bij mij om, weet je. Die kansen gaan gewoon niet. Hé, hey, de bal is weg. Jiménez, onze spits. Jiménez. Dat is echt dramatisch slecht. Timber. Hey, Timber. Jammer, man. Dat was echt een mooie kans. Nog steeds 1-0 pas. Die had er eigenlijk in moeten, man. Hier dan dus. Oh. Ah, nee. Kom maar. Lekker. Meneer wil zeggen lekker verdedigen en ze gaan er gewoon langs. Geen hands. Maar ze hebben nog steeds de bal. Ze hebben de corner. Wees eraf. Wijnaldum erin. Dat is de wissel. Jahan Bach speelt bij Groningen. Ha! Dit is wel echt pure toeval. Laat het niet zo zijn dat hij gaat scoren tegen ons, hè? Nee, toch? Nee. Ceballos. Met alle ruimte. Alle ruimte die hij nodig heeft. Maar we hebben daar Wijnaldum. Ben je nog snel? Ja, hij kan dat nog. Wijnaldum! En van... Ik wist het! Daar gaat hij de bal verliezen. En Kuksu, hey Kuksu had... Zo! Ze hebben nog steeds de bal! We hadden gewoon moeten scoren net. Dit wordt een probleem. De laatste fase is ingegaan. Groningen aan de bal. Iran Dust. Ik wou bijna handen... Hé, hey, waarom loop je naar achteren? Het staat buitenspel. Ben ik gered. En het was Alireza Mo... Wow. Let op, kijk wat Rekik doet. Dit is echt bizar. Je kan het niet eens zien. Hij heeft dus wel gewoon gescoord, hè. Dit verzin je gewoon niet, man. Als je deze afleveringen bekijkt. En ik zeg het voordat het gebeurt. Oh, Timber speelt zoveel beter, man. Wacht even. Wijn, dat schot is slecht. Sluit alsjeblieft af. 1 overwinning. Ongelooflijk, man. Maar ja, we hebben wel gewonnen. Alireza, Jahan Bach, bijna, hè. Bijna gewoon. Gewoon buitenspel. Maar dat was wel slecht verdedigd van Rekik. Wauw. Het was gewoon Rekik. Ik heb het over Rekik. Hou op, man. We moeten... Bro, hou op. Zoveel kansen. Die keeper in het begin. Zoveel reddingen. Ajax gaat door. PSV ligt eruit. Maar Ajax gaat wel door. Dat betekent de volgende ronde gaan we het opnemen tegen Ajax. Dit keer geen finale. Maar dit keer wel de halve finale van de Oranje Beker. En weer Ajax. Gaat het ons nu wel lukken? Vorig seizoen zijn we verslagen door Ajax in de finale van de KVB-beker. Ja, dit is de stand in de Eredivisie. PSV staat op plek 1 met 6 punten meer. Wij hebben 3 keer verloren. PSV maar 1 keer netjes gedaan. Ajax staat op 2 punten achterstand. NEC Nijmegen doet het wel echt heel goed. Hoor. De topscorer in de Eredivisie is Gakpo met 17. Jiménez met 15 en Kruger op plek nummer 3 met 14. De koning van de assists, Jiménez met 11. Wacht even, Jiménez 15 en 11. Gakpo 17 en 8. Dat is een lastige, hè? Dat is een lastige, maar ik zou toch zeggen Jiménez, toch? Hier is het verschil 2 en hier is het verschil 3. Jiménez is de beste speler in de Eredivisie. Broskies, hartstikke bedankt voor het kijken naar deze aflevering. Vergeet niet om een duimpje omhoog achter te laten. Abonneer als je nieuw bent en belletje aan. I'm out. Tiene tanto que ofrecer.